Ja. Kun je het zien, jongens? Ja, ik heb hem op film. We hebben net een cheetah gezien. En dan heb je ook kunnen zien hier op het filmpje. En de cheetah heeft een gebied om te jagen. Wat hier in het Tangariri National Park zo rond de 40 vierkante kilometer is. Dus dat is een behoorlijk end. En die 40 vierkante kilometer wordt in de natte tijd, waar we nu in zijn, wordt die groter. Omdat hij zijn prooi minder goed kan zien. En minder prooi kan vangen, dus heeft hij meer ruimte nodig. Terwijl in de Serengeti National Park, waar we later nog naartoe gaan, kan die wel zo groot worden als 200 tot 400 vierkante kilometer. Omdat de prooidichtheid daar heel laag is. Dus hij moet lange afstanden maken om aan zijn prooien te kunnen komen. En zo zie je dat die hoeveelheid ruimte die dat dier nodig heeft, dat heel erg fluctueert met de hoeveelheid prooien die hij vindt.